Je luistert naar een Abel Classic. Volg ons in je favoriete podcast-app, laat een review achter en mis geen enkel luisterverhaal van Abel. Het verhaal van Benjamin Konijn. Voorgelezen door Teerza van Til. Op een ochtend zat Benjamin Konijn in het gras naast een klein beekje. Hij spitste zijn oren en luisterde naar het klik-klak-klik-klak geluid van een pony die langsliep. Er kwam een kar langs, bestuurd door meneer De Vries, en naast hem zat mevrouw De Vries met haar mooiste hoed op. Zodra ze voorbij waren, hupste kleine Benjamin Konijn de weg op. Hij ging met hinkstapsprong bij zijn familie op bezoek, die in het bos achter de tuin van meneer en mevrouw De Vries woonden. Dat bos zat vol met konijnenholen. En in het mooiste, zanderigste hol van allemaal woonden Benjamins tante en zijn neefjes, Flopje, Moppie, Pluis en Peter. Zijn tante, mevrouw Konijn, verdiende de kost met het breien van konijnenwollen wanten en sokken. Ze verkocht ook kruiden, rozemarijnthee en lavendelzakjes. Kleine Benjamin had heel veel zin om zijn tante te zien. Hij ging achterom, langs de dennenboom, en viel bijna bovenop zijn neef Peter. Peter zat op de grond, helemaal alleen. Hij zag er slecht uit en was gekleed in een rode katoenen zakdoek. "Peter," fluisterde kleine Benjamin, "wat is er met je kleren gebeurd?" "De vogelverschrikker in de tuin van meneer De Vries heeft ze aan. Ik ben in de tuin achtervolgd door een kat en toen ben ik onderweg mijn schoenen en jas daar verloren." Kleine Benjamin ging naast zijn neef zitten. "Ik zag meneer De Vries net wegrijden met een kar en mevrouw De Vries ook. En ze zijn de hele dag weg, want ze droeg haar mooiste hoed. Ik hoop dat het gaat regenen." Op dat moment klonk de stem van mevrouw Konijn in het konijnenhol. "Pluis! Pluis! Kan je nog wat kamillen voor me zoeken?" Peter zuchtte. "Zullen we gaan wandelen, Benjamin? Misschien voel ik me dan wat beter." Ze gingen poot in poot op weg, tot ze bij de platte bovenkant van de muur onderaan het bos kwamen. Vanaf hier keken ze neer op de tuin van meneer De Vries. Peters jas en schoenen waren duidelijk te zien op de vogelverschrikker, met daarop een oude muts van meneer De Vries. Kleine Benjamin zei: "We kunnen het best via die perenboom naar beneden klimmen." Peter viel uit de perenboom met zijn hoofd naar beneden. Maar dat maakte niets uit, want de grond was net aangeharkt en heel zacht. Meneer De Vries had daar pas sla gezaaid. Ze lieten heel veel grappige afdrukken achter op het bed. Vooral kleine Benjamin, die klompen droeg. "Kom, Peter, laten we je kleren terugstelen." Ze trokken de kleren van de vogelverschrikker. Omdat het vannacht geregend had, zat er een laagje water in de schoenen en de jas was wat gekrompen. Benjamin probeerde de muts van meneer De Vries op te zetten, maar die was te groot voor hem. "Ik ben blij dat ik mijn eigen kleren weer heb. Maar wat moet ik nu met deze zakdoek doen?" Benjamin had een idee. "We kunnen de zakdoek met uien vullen, als cadeautje voor tante." De konijnenkinderen gingen op zoek naar uien. Peter vond het allemaal best spannend in de tuin en keek schrikkerig om zich heen als hij een geluid hoorde. Maar Benjamin voelde zich helemaal thuis en at een blaadje sla. Ik ga wel eens samen met papa naar deze tuin om sla te halen voor het avondeten." De sla van meneer De Vries was dan ook erg lekker. Peter at niets. "Ik vind het hier stom. Ik wil naar huis." En liet onhandig de helft van de uien vallen. Kleine Benjamin zei dat het niet erg was, omdat het toch lastig zou zijn om met de uien de perenboom weer op te klimmen. Hij liep dapper naar de andere kant van de tuin. Ze liepen langs een klein bruggetje, onder een rode bakstenen muur. De muizen zaten bij de ingang van hun holletjes kersenpitjes te kraken. Ze knipoogden naar Peter Konijn en kleine Benjamin Konijn. Op een gegeven moment liet Peter de zakdoek weer vallen. Ze hurkte tussen bloempotten, gieters en stapels tegels om de uien op te rapen.
Toen hoorde Peter het engste geluid ooit. Zijn ogen werden zo groot als lollies. Daar, om de hoek, zat een oranje kat. Kleine Benjamin zag het ook. Snel verstopte de konijn zich met de uien onder een grote mand. De kat stond op, rekte zich uit en kwam aan de mand snuffelen. Misschien vond ze de geur van uien wel lekker. Ze ging bovenop de mand zitten waar Benjamin en Peter onder zaten. Ze bleef daar wel 5 uur lang zitten. Buiten werd het donker en in de omgekeerde mand was het nog lastig uithouden met de sterke uiengeur. Peter Konijn en kleine Benjamin moesten ervan huilen. Het was al laat in de middag, maar de kat zat nog steeds op de mand. Toen hoorden de konijntjes voetstappen en een paar kleine steentjes vielen van de muur boven de mand. De kat keek op en zag meneer Benjamin Konijn, de papa van kleine Benjamin, op de bovenkant van de muur huppelen. Hij was op zoek naar zijn zoon. En meneer Konijn was niet bang voor katten. Hij nam een grote sprong en landde bovenop de kat. Het grote konijn duwde de kat van de mand zo de glazen broeikas in. De kat was te verbaasd om terug te krabben. De oude konijnenmeneer deed vliegensvlug de deur van de broeikas op slot. Toen ging hij terug naar de mand en haalde zijn zoon Benjamin en zijn neefje Peter eronder uit. Hij gaf ze allebei een dikke knuffel. Toen pakte hij de zakdoek met uien en marcheerde ze samen de tuin uit. Ongeveer een half uur later kwam meneer De Vries thuis. Toen hij door zijn tuin naar de achterdeur liep, keek hij verbaasd om zich heen. Het leek alsof iemand op een paar klompen door de hele tuin had gelopen. Alleen waren de voetafdrukken belachelijk klein. Ook kon hij niet begrijpen hoe de kat het voor elkaar had gekregen om zich in de kas op te sluiten en de deur aan de buitenkant op slot te doen. Toen Peter thuis kwam, was zijn moeder heel blij om hem te zien. Ze had zich erg veel zorgen gemaakt. Ze vond het ook fijn dat hij zijn schoenen en jas weer had gevonden. Peter gaf de zakdoek met uien aan zijn moeder. En zij hing ze met een stuk touw aan het plafond van de keuken, naast de bosjes rozemarijn en lavendel. Einde. Dit verhaal werd voorgelezen door Teerza van Til. Bedankt voor het luisteren naar een Abel Classic. Volg ons in je favoriete podcast-app, laat een review achter en mis geen enkel luisterverhaal van Abel. Tijd voor audio? Tijd voor Abel.